Vanaf 14 maart mag je weer naar de stembus voor de gemeenteraadsverkiezingen. Maar ja, waar moet je eigenlijk op stemmen in al dat politieke geweld in jouw gemeente? Want er is zoveel keus. En wat is eigenlijk de visie van al die partijen op de komende 4 jaar? Nou, in de Stempotlood Challenge hebben alle politiek vertegenwoordigers van die partijen hun visie voor de komende tijd op het doek getekend of geschilderd. En vandaag was het de beurt aan de gemeente Vlissingen. Dit is wat zij op hun doek hebben gezet. Ik ben Albert Vader van partij Soeberg-Rittem. Dat betekent dat wij voor verkeersveiligheid zorgen, onder andere in de Vlissingse straat. Dat we bouwen voor iedereen, maar met een voorkeur voor onze eigen jongeren. Dat we vaste BOA's voor onze eigen dorpen willen hebben. Dat we een gezondheidscentrum bouwen. Dat we speelplaatsen maken voor onze kinderen. Ons verenigingsleven, het o zo belangrijke verenigingsleven, ondersteunen. Dat we theaters en cultuur van harte aanbevelen. Dus 16 maart, stem partij Soeberg-Rittem, lijst 1. Hallo, mijn naam is Angela Werner, lijsttrekker van Forum Democratie. Wij willen ons inzetten op een volwaardig ziekenhuis met spoedeisende hulp en een huisartsenpost. Daarnaast willen we ons inzetten op geen actief coronabeleid in handhaving. En wat we heel belangrijk vinden is dat we de boulevard aantrekkelijker maken voor toerisme, wat ten gunste komt voor onze ondernemers. En daarnaast vinden we het belangrijk dat Vlissingen heeft meer groen nodig. Het behoud van het Nollebos met onderhoud en het liefst uitbreiding. Ik ben Angelique Duindam en ik ben van Bestemming Vlissingen. Wij willen een cultuurpas voor iedereen van Vlissingen. Vlissingen is een multiculturele, diverse stad dat we gaan genieten van. We willen geen hondenbelasting, dat eraf gaat. We willen experimenteren met woonvormen in Vlissingen. Nollebos moet blijven en de Kamperplaats, want toerisme zorgt voor geld in het laadje. Mijn naam is Koen Bertijn van het CDA Vlissingen. En dit zijn onze plannen voor Vlissingen. Dit is wat we niet willen. Geen hotel in het Nollebos. Sowieso geen bebouwing in het Nollebos. Geen overlast op de boulevard. Wat we wel willen, een groene omgeving. Groen Nollebos, ruimte voor bewegen, ruimte voor recreatie, een autoluwe boulevard, ruimte voor fietsers, voetgangers, wandelaars, toezicht door de wijkagent en woningen. Niet alleen voor starters, maar ook voor senioren in een groene omgeving die uitnodigt tot bewegen. CDA Vlissingen, voor een vitaal Vlissingen. Mijn naam is Frans Soreel van de Partij van de Arbeid in Vlissingen. Op deze tekening willen we aangeven waar wij voor staan. Sociaal, samen en veiligheid, dat zijn termen die wij belangrijk vinden. Met dit plaatje willen we aangeven dat ook burgerparticipatie van belang is. Een autovrije boulevard vinden wij belangrijk. Toegankelijke en fatsoenlijke zorg willen we hiermee aangeven. Liefdevolle zorg, dat is waar de Partij van de Arbeid voor staat. Mijn naam is Jeroen Portier, lijsttrekker van GroenLinks Vlissingen. Met GroenLinks sta ik voor de aanpak van klimaatcrisis. En dat doen we samen met inwoners, onderwijs en het bedrijfsleven. Wij willen leegstand in woningen voorkomen. En we willen dat er voor iedereen een betaalbare woning is. Het opkopen door investeerders van woningen willen we stoppen. De wijken moeten klimaatvriendelijk worden ingericht om hittestress en wateroverlast tegen te gaan. Daarnaast is het belangrijk dat er een vangnet is van welzijn en zorg. Laagdrempelige welzijn en zorg dicht bij u in de buurt. En voor een open, vrije samenleving maakt het voor ons niet uit waar u vandaan komt of wat uw gender is. Het belangrijkste is dat er ruimte is voor inspraak en dat wij naar u luisteren. Dank u wel. John Dooms, lokale partij Vlissingen. Wij zijn tegen herindeling, biedt geen bezuinigingen, vergrote afstand tussen inwoner en bestuur. Minder blauw op straat, meer camera's om onze eigendommen te beschermen. En wat het Nollebos betreft, bos blijft bos, park blijft park. En daar staan we voor. Ik ben Chris van Wezel van 50PLUS. Wij staan voor inspraak, wijkaanpak, wijkcentra onder andere. Omdat de Vlissingen centraal staat in de Vlissingse politiek. Want de Vlissinger is mondig en ik heb hier een genderneutraal poppetje neergezet. Zodat we kunnen aangeven dat alles wat er in Vlissingen gebeurt gewoon over de Vlissingen gaat in de politiek. Dat kan gaan over openbaar vervoer, dat kan gaan over cultuur met name, zorg en welzijn, et cetera. Inspraak is belangrijk, wijkaanpak is belangrijk en wijkcentra die weer terug moeten komen. En dat geldt ook voor allerlei culturele voorzieningen. Ik ben Lilian Jansen van de SGP Vlissingen.
Ik heb een tekening gemaakt waar we van alles willen verbeelden, zoals voldoende betaalbare woningen, het wijkcentrum terug in de wijk, veilige wegen, bos en park waar mensen kunnen sporten, genieten, ontspannen en natuurlijk onze prachtige boulevard met palmbomen. Want bij ons schijnt de zon heel vaak. In Vlissingen is het genieten. Ik ben Okke Gering, lijsttrekker voor D66 in Vlissingen. Op mijn schilderij zien jullie dat wij een partij willen zijn voor iedereen, ongeacht afkomst, opleidingsniveau, inkomensniveau. En dat willen wij ook echt laten zien. Liefde voor iedereen, ongeacht op wat of wie je valt. Vergroening van de binnenstad, van de omringende wijken, van Soeburg, van Rittem. Investeren in cultuur, in poppodia, in festivals, in de musea. En huis bouwen voor mensen met een grote beurs, met een kleine beurs, huurwoningen, koopwoningen. Een stad voor iedereen. Mijn naam is Petra Corret en ik ben van de SP Vlissingen. Wij willen meer woningen voor alle bewoners in Vlissingen. We willen meer veiligheid door meer politie en BOA's op straat. Cultuur moet voor iedereen toegankelijk zijn en blijven. En verder, heel belangrijk, het vertrouwen verder opbouwen met alle inwoners van Vlissingen. Ik ben Pieter-Jan Messi en ik ben van de ChristenUnie. De persoon in het midden is de inwoner van Vlissingen, Soeburg, Rittem, waar wij het allemaal voor doen. De visie gaat langs de weg de tiny houses, de gewone huizen, huizen voor alle inwoners, ook voor starters. Vergroening, vandaar de bomen, circulaire economie, komt uit bij de horizon. Geen stip aan de horizon, maar 3 V's. Vergroenend, veilig en verbonden. Ik ben Pim Kraan van de POV, een lokale partij in de Vlissingse gemeenteraad. Wat wij willen in Vlissingen heb ik hier als een puzzel voor u neergezet. Goed luisteren naar de mensen. Want dat is wat wij de komende 4 jaar gaan doen. Wij gaan goed luisteren naar wat onze inwoners belangrijk vinden en wat ze willen. En wij gaan in ons beleid daar rekening mee houden. Dat moet gebeuren en dat zullen we als POV in de Vlissingse gemeenteraad gaan doen. Ik ben Yvette Hoogstraten en ik ben van de VVD Vlissingen. VVD Vlissingen heeft een aantal speerpunten voor de komende 4 jaar. Onder andere wonen. We willen meer variatie in wonen. Dit heeft dan wel weer consequenties voor het parkeren, wat ook al een probleem is binnen Vlissingen. We zijn tegen de grootschalige arbeidsmigrantencomplexen. We willen eigenlijk dat de gemeente daar andere locaties voor zoekt. Nou, en tot slot het sociaal domein. Daar gaat heel veel in veranderen. Dus we vinden dat we daar kritisch naar moeten kijken hoe dat verder gaat verlopen. Dat was de gemeente Vlissingen. Wil je alles nou nog een keertje bekijken? Ga dan naar onze website omroepzeeland.nl. Vooral heel veel succes gewenst natuurlijk met kiezen.